Wat ben je aan het doen? Wij bouwen de garderobe op. En waarom zeg ik vooral jeugdontwerp? Ja. Ja. Dan ben ik zo snel. Nou, leef me dat eens uit. Ik bedoel gewoon, waar dan binnen toch alweer 18-plussers die hier komen. Ja, dat is niet jeugdhond. Wat is de bedoeling? Zie je hem geld verdienen of? Nee, vrijwillig. Maar dan was me dat één uitlezen. Het is voor het jeugdhond, maar het is echt vrijwilliger. Hoe werkt het dan? Ja, dat weet ik zo net. Nou, dan maken we nog maar even verder jaren. Ja. Omdat, nou ja, dat weet ik net precies. Ken je een van je met mij uitlezen? Waarom doe je hem dit? Wij kunnen hier heel veel geld maar verzinnen steeds maar. Hey, jij weet het ook wel. Je weet ook wel. Nou, wij kunnen hier heel veel geld maar verzinnen en dan kunnen wij bijvoorbeeld naar een dagje naar Ameland of een nachtje mooi sliepen. Dus ja, gewoon leuke uitjes. Het ziet er al stoer uit, vrouw. Ja. Waarom kom je garderobes te staan? Omdat hier een heel groot feest komt. De High Night. Wat voor feest? High Night. En ben je hem daar dan ik bij? Ik net. Ik denk, nou ja, ouderen keer wil je hem, maar ik wil net. Ik mag de wil je hem, maar ik ga net. Want ja. Ieder van deze ploeg binnen er al gewoon ziet aan ontwerp in? Voor de High Night? Ja, volgens mij wel een peer. Die kan dan, Anne, jij weet hoe heet het ook weer? Die gaan dan, Ja, vertel het eens even. Nou, die gaan dan steeds maar achter de bar zitten. Die gaan garderobe dan. Ja. Wat, doe je eerst maar de High Nights ontwerp? Of? Nee, ik help alleen met opbouwen. Ja. Daar bist er sneu aan bij? Ja. En wat maak je hem dan doen? Ja, wij gaan eerst achter de garderobe staan, wasje draaien en van nou 1 uur maar dezelfde tent in. Hoe kun je hem hier nou uiteindelijk zin mooi verzinnen? Nou, doordat elke keer dat iemand een jas brengt, dat kost €1. En dat krijgen wij dan, en dat broeken wij voor de verbouwing van de jeugdhond. En dat is puur om het hond te verbouwen of die je met een andere ding met doen? Ja, we gaan echt het jeugdhond verbouwen. Dus het hing het al een beetje van daar ja. Van mij? Nou, net lullig van mij, maar... Oh, één ding, hè, wat binnen de waberrochting van dit weekend. Mooi waar! Dat is net gunstig. Nee, maar als mensen op een fiets komen, dan nemen ze wel vaak een jas mee. Dus dat is ook wel gunstig, dat bomvolle weet je, dan op een fiets gaan. Wat hoeveel centen hoop je hem op te halen? Nou, dat weet ik eigenlijk net. Hoeveel kapstukhaakjes hebben je het denk? Fietsje doen het. Keer €1. Dat is €1500, dus dat is een mooi wezen.